Justerjoen zitten de Flyers dus nog dik in het buts. Het eerste beste matchpoint waar het Fortendadelijk verzilveren. Maar een 4-1 overwinning in Den Haag winnen de Friesen de beste van 5 serie met 3-1 en pakken haar eerste Benelux-titel. Een verslag van Frederik Wijn. Na de beker en de landstitel pakken de Flyers haar derde grote titel. Congratulations, the triple. Yeah, thank you very much. It was something we talked about at the start of the year. But you never know if you can do it. And the guys did an awesome job. They battled hard and they were committed to playing together and playing for each other. And it showed today. We played a great game. Keeper Sjoerd Itzinga speelde een grote rol in de eerste periode. Hij zorgde ervoor dat de storm van Den Haag geen goals opleverde. Ze maakt het ons wel heel moeilijk. Nou ja, vandaag 4-1. Ja. De laatste oorlogminuut delen de Flyers een gevoelige tik uit. Het is Adam Bezak die het op prachtige wijze de vensters op voorsprong zet. En het wordt nog mooier. Met nog 4 tellen op de klok scoort Kevin Nijland de 0-2. Een dreun van de ploeg van Chris Eimers. Captain Tony Demeline breidt de voorsprong dan uit naar 3-0. Maar Den Haag is een taaie ploeg en kwamen al vaker weerom van een grote achterstand. Het wordt hier 3-1 uit een man meer situatie en het is nog net 1. Maar binnen 2 minuten zorgen Bezak en Marco Postma likwijls voor de genadeklap. Eindstand 4-1. Ja, toen was het klaar. Dat voel je ook, weet je. Met de 3-0, toen ging het ook nog niet meer zo lekker bij hun. En toen kwamen ze uiteindelijk nog een beetje gelukkig op die 3-1. En toen scoorde ik die 4-1 en toen was het gewoon klaar. Was het over. De eerste Benelux-titel van de Flyers is nou een feit. Snijn wordt de selectie huldigen op 10.